Denkend aan Tsjechië zien we dan meteen ook weer die EK-wedstrijd van 4 jaar geleden voor ons. Hè? Ja. Die befaamde 3-2, de beste wedstrijd volgens mij van het EK. Ja. Alleen met een negatieve score voor Nederland. Ook de befaamde Robben-wissel, hè? Ja. Waar heel Nederland over Dick Advocaat viel. Tsjechië heeft zich als nummer 1 geplaatst in een groep met Duitsland. Dat zegt veel, hè? Dat zegt wel iets. Ja, sterke ploeg. Eigenlijk sinds 1996, de laatste 12 jaar, onafgebroken er altijd bij geweest. En, ja. En goed ver komen, goed voetbal laten zien. Een enorm goede ploeg, ook nog steeds. 2 jaar geleden was het een beetje het laatste kunstje, maar die spelers zijn er ook nog steeds wel bij. Ja, nog steeds de Kollers en de Ufalusis van deze Galas, wereld. Thomas Galasek kunnen we ons weer op verheugen. Weer zien met Thomas. Ja, gedegradeerd, hè? Weliswaar gedegradeerd, maar ik denk dat de UEFA Cup toernooi hem te zwaar is gevallen. Want hij wilde per se naar een club waar geen UEFA Cup voetbal of geen Europees voetbal gespeeld werd. En prompt stelde Nuremberg op de laatste dag vorig seizoen de UEFA Cup veilig. Maar goed, ja, hij heeft wel een redelijk goed seizoen gedraaid, Galasek. En zit bij het nationale team overigens op de bank zo langzamerhand. Ja, maar goed, het is nog wel een leuk toernooi voor hem. Goede ploeg. Ja, en een van de grootste verdedigers staat eigenlijk op goal. Hè? Dat Peter Tsjech. Peter Tsjech. Ja, een van de beste keepers ter wereld zou je kunnen zeggen. Ja. Het zit in het rijtje met Buffon en Van der Sar natuurlijk. Ja. Het is ook dit seizoen weer bij Chelsea een erg goed seizoen gedraaid. We zagen ze vorige week natuurlijk allebei in één wedstrijd. Van der Sar en Tsjech. Van der Sar mocht de matchwinnaar. Ja. Maar het had natuurlijk net zo goed andersom kunnen zijn. Uiteraard. Zo fijn heet. Ik ben benieuwd of hij zijn hoed wil zo dragen op het toernooi. Zijn ijzeren hoed. Zijn ijzeren hoed, ja. Ja. Je kan natuurlijk afvragen in hoeverre dat iets helpt voor een keeper. In hoeverre het ook niet iets belemmert misschien wel. Maar het zal vooral mentaal zijn, hè? Dat hij zich veiliger voelt als er een been op hem inkomt. Ja. Kan Tsjechië ver komen? Ja, ze zitten natuurlijk in die pool met Zwitserland, Portugal, Turkije. Ja, ik denk toch dat ze voor de eerste plaats of tweede. Eerste of tweede gaan ze. Moet kunnen. Ja. Ja, en dan ligt het eraan of ze Duitsland dan tegenkomen in de kwartfinale al. Ja. Of in de halve finale. Ja. Want dat wordt de grote steen in de weg, denk ik, voor dat soort ploegen. Hè? Ja, inderdaad. Maar doorgaan ze. En dan hebben we de coach moeten we ook natuurlijk nog niet vergeten. Ja. Karel Brückner. Was dat niet de vader van die speler? Ja, dat mag je niet zeggen. Nee, geloof ik. Mag Heinze, zeggen. Van Heinze. Dat mag je niet zeggen. Hoe heette die speler ook alweer? Pollack? Nou, ja. Noem alle namen op, maar volgens mij Jan Pollack. Karel Brückner, een beetje de Leo Beenhakker eigenlijk. Ja, prachtige kerel. Ja, mooie verschijning. Mooie krul in zijn haar, als we dat nog kennen. 68 jaar. Ja, het is een soort Ernst Happel-achtige figuur. Hè. Ja. Echt een coach waar de spelers voor door het vuur gaan. Ja, zit er al 6 jaar bij. Ja, hele goede coach. Ja. Heel goed elftal. Gaat ver komen.